Horecasector vindt strengere coronaregels onzinnig en overbodig. Ze vinden dat de oorzaak van de stijgende besmettingscijfers onterecht bij hun wordt gezocht. En ik denk dat dat gaat betekenen dat er veel mensen zeggen, ja, ik klap het aan mijn laars en ik gooi de boel gewoon open. Maar er zijn ook bedrijven die profiteren van de aangescherpte regels. En verder in het nieuws vandaag. Groot deel van Breskens ontruimd. En wel gevaccineerd, maar geen QR-code. Goedenavond. Boos, dat is de Zeeuwse horeca over de uitgelekte maatregelen die het kabinet vanavond waarschijnlijk gaat aankondigen. Verschillende media melden dat er een lockdown light aankomt voor 3 weken en dat de horeca 's avonds om 7 uur dicht moet. En we gaan naar verslaggever Remy Oppeneer. Ja, Remy, zoals bijna gebruikelijk bij de persconferentie lekte van tevoren veel uit. Zo ook vandaag, maar met dit nieuws wakker worden levert denk ik ook flink hoofdpijn op bij de horeca. Ja, nogal. Ik heb vandaag verschillende horecaondernemers gesproken. Ze zijn boos, teleurgesteld, verdrietig, noem het allemaal maar op. Het is natuurlijk weer een flinke klap, terwijl ze eigenlijk nog aan het herstellen waren van de klappen die ze de afgelopen 1,5 jaar al opgelopen hebben. En dat is ook wel de reactie die je krijgt van de Zeeuwse afdeling van de Koninklijke Horeca Nederland. De voorzitter daarvan, Frank de Reu, zegt dat het eigenlijk geldt voor de hele sector. Het is een enorme klap, zeker voor deel van de sector wat het met name van de avond moet hebben. De brancheorganisatie is niet blij. Sterker nog, ze achten de kans groot dat sommige ondernemers besluiten toch na 7 uur 's avonds open te blijven. Vorig jaar moesten we 15 oktober dicht en de hoogste piek in besmetting was 20 december. Nou, dan waren we al meer dan 8 weken dicht, dus daarmee tonen we maar weer eens aan dat het niet aan ons ligt, zeg maar. Ja, dat betekent uiteindelijk dat mensen ook geen geloof meer hechten in het overheidsbeleid zoals ze dat nu richting de horeca voeren. En ik denk dat dat gaat betekenen dat er veel mensen zeggen, ja, ik klap het aan mijn laars en ik gooi de boel gewoon open. Ja, Remy, duidelijke taal. Jij staat in Middelburg. Ja, veel horecazaken daar in het centrum. Hoe wordt daar gereageerd? Ja, die zijn natuurlijk ook allemaal niet blij met dit soort beslissingen. Ik ben inmiddels binnen gaan staan bij de Gespleten Arend, een restaurant hier in Middelburg. Naast me staat Edwin Dingemansen. Edwin, toen jij vanmorgen die uitgelekte berichten hoorde, wat was je eerste gedachte? Ja, het was eigenlijk al gisteravond om 11 uur. Dan heb je een slapeloze nacht dat je denkt, het zal toch niet. Ja, en dan... Ja, 's nachts kan je dan niet slapen en dan denk je van, ja, hoe moeten we dit gaan doen? Hoe moeten we dit weer gaan oplossen? Moeten we lunch gaan draaien? Weer de thuismenu's, die hebben we nog steeds trouwens erop. Weer een nieuw menu verzinnen. Vanochtend om 7 uur gelijk met de visboer gebeld. Kijken wat die weer voor raden had. En kijken wat er allemaal in voorraad was. En wat we voor leuk nieuw menu konden verzinnen voor de thuismenu's in ieder geval vanaf volgende week. Concreet gezien, je hebt bijvoorbeeld al spullen ingekocht voor dit weekend, kan ik me voorstellen. Stel dat jullie zaterdagavond vanaf 7 uur dicht moeten, betekent dat nog een extra strop? Ja, dat is wel een klap in je gezicht weer. Ja, het weekend staat voor de deur, dus je koopt alles in en alles ligt klaar achter. En ja, dat is zonde dat het in ieder geval zo meteen in de prullenbak belandt. Maar gelukkig heb ik net gehoord dat iedereen met de lunch en iets eerder wil komen en dat we dan bijna vol zitten. Dus daar ben ik wel heel blij om en heel dankbaar voor in ieder geval. Word je er niet een beetje moedeloos van op den duur? Ja, op den duur word je er wel moedeloos van. Maar ja, het is niet anders en we moeten mee dealen. En we moeten gewoon onze schouders eronder steken. En gewoon zorgen dat we een tof menu neer gaan zetten. En dat we daar lekker wat mee te doen hebben. En voor hetzelfde geld slaat de lunch hartstikke goed aan. En je weet nooit wat het in de toekomst brengt. Schouders eronder in ieder geval. Je hoort het, Martijn. Positief wordt eruit gekeken om er toch wat moois van te maken. Er is ook nog goed nieuws voor bepaalde sectoren, want eerder werd gesproken dat bioscopen en theaters misschien dicht zouden moeten. Dat was het OMT-advies. Maar het lijkt erop dat die de komende tijd toch open mogen blijven. Ja, en nu we toch aan het vooruitkijken zijn. En morgen staat er nog iets groots op het programma. De aankomst van Sinterklaas toch op heel veel plaatsen. Kan dat nog wel doorgaan? Ja, ze moeten hem eerst toch vinden natuurlijk, want hij schijnt nog niet helemaal gevonden te zijn. Maar als we kijken naar de grotere intochten in de provincie, dan gaan die in ieder geval door. Wel met wat aanpassingen hier en daar. Zo zijn bijvoorbeeld de binnenactiviteiten op Tolen aangepast. Die gaan in ieder geval niet door. Middelburg en Vlissingen die houden wel een optocht, maar geen intocht. Dat betekent dat hij niet aankomt met de stoomboot, maar dat hij wel een optocht gaat doen door de stad met zijn pieten. En Goes en Terneuzen die gaan gewoon verder op de traditionele manier. Dus eerst een intocht met de boot en daarna een optocht door de stad. En ja, wat het betekent voor de plaatsen waar hij volgende week zaterdag aankomt, dat weten we natuurlijk nog niet. Dat is nog even afwachten. Remy, dankjewel. En de aangescherpte regels zorgen ook weer voor onverwachte drukte voor een bedrijf in Goes. Want de bijbehorende stickers zijn niet aan te slepen.
In de werkhal van GBG draaien de print- en snijmachines overuren. Nou, dit is eigenlijk de printproductie van de 1,5 meter poppen. Deze die worden nu eigenlijk weer volop besteld. Terug naar een 1,5 meter samenleving met de bijbehorende stickers. Daar hadden ze in Goes niet meer op gerekend. Nee, dat hadden we niet meer verwacht. Echt, je merkt ook echt overal dat iedereen zijn stickers en zijn bebordingen weggehaald heeft. Wij zelf in ons eigen pand ook. We hadden de voorraden ook gewoon weg niet meer. Dus we moesten ook bij de leverancier gaan vragen van, hebben jullie nog rollen stickermateriaal? En karton, dat is dan onze core business op dit moment. Dus daar hebben we wel wat voorraden van. Maar ja, qua stickermateriaal was het wel even snel schakelen weer. Het is daarom flink aanpoten. Wij maken met z'n allen enorm lange dagen. November is altijd al de drukste maand van het jaar. Daarbij zitten er natuurlijk ook toch wel wat evenementen op de grens van gaan we wel door, gaan we niet door. Maar wij moeten wel produceren, want anders dan is het werk er gewoon niet op tijd. Enkele honderden bewoners en toeristen in Breskens moesten vandaag hun huis en vakantiehuisje verlaten vanwege de ontmanteling van 2 Engelse vliegtuigbommen. Want anders kunnen we uitslapen, maar nu moesten we toch heel vroeg de wekker zetten. De 2 500-ponders zijn tijdens een bodemonderzoek gevonden. Omwonenden werden tijdens het onschadelijk maken opgevangen in een gemeenschapscentrum in de buurt. Maar spannend vonden ze het niet. We hebben het al 2 keer eerder meegemaakt. En we denken het komt allemaal goed, want de mensen die het moeten doen, die hebben ervoor gestudeerd. De evacuatie was noodzakelijk omdat er een grote kans was dat het mis zou gaan bij het onschadelijk maken. Deze kans is relatief groot aanwezig, die is aanwezig. En je zou het zo moeten zien dat tijdens het uitdraaien van deze ontsteker, er zit er een slagpen die zit ingedreven in het slagpijpje. Bij de laatste bom was dit een zeer zeker het geval. En die wrijving die kan er altijd voor zorgen dat de bom alsnog detoneert. Maar dat is niet gebeurd en na een kort transport naar de speciale springlocatie zijn de bommen tot ontploffing gebracht. De stuurhut van een binnenvaartschip is vanmorgen compleet verwoest bij een aanvaring met de sluis Kilbrug. Bij de aanvaring vielen geen gewonden, ook was er geen schade aan de brug zelf. Een ooggetuige zag het schip hard varen en plotseling van koers veranderen, waarna hij een harde klap hoorde. Het schip is na de aanvaring op eigen kracht naar een dichtbijgelegen kade gevaren en ligt daar nu afgemeerd. De Arnhemuitse bemanning van een visserschip heeft een groep vluchtelingen van een bootje gered in het nauw van Calais. De vluchtelingen waren op weg naar Engeland. De schipper haalde de vluchtelingen aan boord in afwachting van de Britse kustwacht die de vluchtelingen later overnam. Piraten, roggen en zelfs een schietbaan. Ze zijn allemaal te koop bij het Arsenaal in Vlissingen. Vandaag was de kijkdag voor de spullen uit het attractiepark dat vorige maand is gesloten. Bezoekers weten maar al te goed waar ze voor komen. Piraten. Makkelijk antwoorden. Nee, ja, piraten en wij zijn een beetje pretparkliefhebbers, dus dat is ook een beetje ons terrein, zeg maar. Ja, de opkomst is goed. Er zijn heel veel mensen die komen kijken vandaag voor alle piraten en dat soort goederen. En ik denk dat we zeer tevreden nu al mogen zijn met de opkomst. En de gegadigden kwamen niet alleen uit Zeeland. Het is eigenlijk jammer dat dat hier eigenlijk verloren zal gaan. Dus dat zou dan wel leuk zijn dat je dan toch nog iets kan bewaren voor later. Hè? En bieden kan nog steeds, want de laatste veilingronde sluit in december. Wel 2 vaccinaties, maar geen QR-code. Het klinkt onlogisch, maar voor mensen zonder een Nederlands burgerservice-nummer is het de realiteit. Zo ook voor de Senegalese Ami uit Middelburg. En het wordt voor haar de komende tijd alleen maar lastiger met het oog op de verdere beperkingen die het kabinet voor ogen heeft. Het belemmert mij eigenlijk nagenoeg in alles. Kijk, ik heb die QR-code wel. Maar ik voel mij daar niet prettig bij. Omdat mijn vrouw die niet heeft. En wel gevaccineerd is. En zich dus aan de regels houdt. Zijn vrouw heeft geen BSN-nummer, maar een V-nummer. Een vreemdelingennummer dat je krijgt bij de aanvraag van een verblijfsvergunning. Nou, en ik ben eigenlijk van mening dat je daarmee ook je QR-code zou moeten krijgen als alleen op basis van je BSN-nummer. De code die zij heeft, nou, die gewoon gebruiken als in plaats van het BSN-nummer. Want daarmee is zij bekend, daarmee is zij geregistreerd en daarmee is zij ook te vinden. Zowel mensen zonder verblijfsstatus als mensen met een vreemdelingennummer kunnen momenteel dus nog geen QR-code krijgen. In een reactie laat het ministerie van Volksgezondheid, Welzijn en Sport weten dat het op korte termijn dit probleem wil oplossen. Als het aan de familie Mes ligt, moet dat snel gebeuren.
Het is wel lastig als de overheid de mogelijkheden nog verder gaat beperken. En de QR-code gaat uitbreiden goed, voor zwembaden en weet ik wat allemaal voor een locaties. Ja, dan is alles ook gewezen op mij. Voor papa en voor mijn dochter is het wel leuk als mama ook mee kan. Dat kan dus niet. Ik kan naar de Swama-tent en dan kan ik even. En dan mag ik mijn code laten zien, want ik een QR heb. Dan denk je ook mijn eigen gevoel daarbij. Dat is toch zo krom als ik weet niet wat. En het lijkt mij niet zo moeilijk om dat te regelen, echt niet. Ze kunnen alles geregeld krijgen. En er is gewoon de wil niet om dat te doen. Er is gewoon iemand die gewoon zoiets heeft van, laat maar even doen. En dat is gewoon jammer. En Ami is niet de enige die wel gevaccineerd is, maar geen QR-code heeft. Naar schatting zijn er in Nederland tussen de 10.000 en 20.000 mensen die in hetzelfde schuitje zitten. Ondanks de zon was het vanmorgen nog fris, dankzij de vrij krachtige zuidenwind. Uiteindelijk werd het nog zo'n 12 graden en vannacht dan draait die wind. En die brengt bewolking mee en regen en dat houdt morgen overdag ook nog aan. Zondag verloopt grotendeels droog met zon, net zoals de start van volgende week. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Maak er nog een fijne avond van. Een goed weekend en tot morgen.